spunky baby. Trevor. Ja, ik is terug met een banger, jullie moeten kan expect. Als een plain waarheid in wit. No lies, ik zit alles binnen een rip. En alles wat ik ga rappen is straight fix. Ook al laat ik gauw begin met gangsterism. Dat is waar je testimonies bedelen in die prison. Alle kan het reden van gebrek binnen die goeden. Spreading gospel, call that evangelism. Shooting innocent people for no reason. 2 weken geleden, toen vat ik met mijn demons. Die Illuminati heeft gekomen van het gezien, ik was geweekend. But I'm still a believer. At that time in Christ I was faded. My soul and the fame is what I wanted to trade with. All the glory to the Father, to the Son and to the Holy Spirit. En alles van hij is geschikt voor mijn status. Hij gaat uit zijn way. Hij betaalt net die prijs. Hij gaat uit zijn way. Uit zijn way en hij betaalt net die prijs. Hij gaat uit zijn way. Hij betaalt net die prijs. Hij gaat uit zijn way en hij betaalt net die prijs. Klein leiders werd beginnen gunschiet. Alle brengen overheid binnen aan die gebied. En dat is hoe die duivel werkt met zijn tactics. Gebruik klein leiders om de stiek en schiet. Maar ik sta sterk om hier te doen. Voor wat die leiders doen, stip ik mijn bek voor wat ik zie. Ik wil net zeggen baie dankie voor die Heere, want hij mij open tijd zo gemaakt, want ik zou die duivel doen. 3 spirits attached to me like crazy. Na die toen was ik net lazy. Nou is die duivel kwaad, ze kan niet mij krijgen niet. Na die duivel, ze kan niet mij krijgen. Die song is by a spiritual. Ik is aan me hier en ik is invincible. No remorse for the devil, I'm unstoppable. I got no residuals. Hij gaat uit zijn way. Hij betaalt net die prijs. Hij gaat uit zijn way en hij betaalt net die prijs. Hij gaat uit zijn way. Hij betaalt net die prijs. Hij gaat uit zijn way en hij betaalt net die prijs.